Toen zijn we 10 minuten verder, dus hij mag er weer uit. Oh, zo. Ik denk dat hij nou helemaal schoon... Oh, sorry. Super tof dat je kijkt naar Gloed Hill Vlog. Mijn naam is Sander Pot, zoals iedereen weet. En ik ben net wakker. Na een tijdje eigenlijk al een uurtje ongeveer. En ik ga nu lekker richting het werk toe om te werken. En het valt mee hoe koud het is. Of ik ben er gewoon vandaag voor hem aangekleed. Dat zou ook nog kunnen. En ik heb hier een post voor Vincent. En die ga ik dadelijk lekker in de brievenbus doen. Tenminste, in ieder geval nu in de brievenbus doen. En dan ga ik gelijk door richting werk. En als je kijkt naar deze lucht, wat ik ongelooflijk mooi vind. Echt heel mooi. Heel raar gezicht, dat wel. Maar het is wel een heel mooi gezicht. Nu lekker richting werk. En aan de bak, in ieder geval. En mij bij de brievenbus. Dus dan gaan we even in de brievenbus doen. En wat ik al zei, daarna richting werk. En heerlijk geslapen in ieder geval. Ik hoop dat jullie lekker geslapen hebben. Ik hoop dat jullie ook een mooie dag hebben gehad eigenlijk. Tenminste, een leuke dag. En nu gaan we hem in ieder geval klaarmaken om lekker richting naar mijn werk te gaan. Eerst even deze brievenbus. Post in de brievenbus zien. Even kijken hoor. En ik hoop dat hij aankomt bij hem. Het regent, Sander die wordt nat. Dat vindt Sander niet zo leuk, dus Sander wel snel nog naar huis. Oké. Ik wou het wel snel zeggen. Het is niet zo fijn dat het weer. En ik laat snel maar lekker naar huis gaan. Oh, heerlijk, ik ben weer thuis. Sleutels in mijn zak. Ga ik even alles uitdoen. En kan je denk ik niet zitten mouwen? Oh, vergeet de radio uit te zetten. Dat is slim van mij. Niet echt, maar kijk. Even jas uit doen, ga ik even jullie neerzetten. Zo, hoppakee. Even uitkleden, om zo te zeggen. Want ik ga even normale kleren nu aantrekken namelijk. Goya die zit in mijn ouder, die wil ook eten. Rokjes hè jongen. Want ik heb alles vaak gaan werken, heb ik altijd een horloge hierom. Want dat zit veel lekkerder. Want ik kan mijn mouwen ook niet naar beneden vallen, vandaar. Dus, zo. Hoppakee. Zo, die even uit. Af. Hoppakee. Als je even mee wil luisteren. Hoppakee. Die is er ook af. Zo. Zo, dat is ook weer gebeurd. En nou even... Wakker even weer bij de les zijn. En even Gaia eten geven. Want die wil eten, hè Gaia? Want die wil even brokjes. Dat hij eigenlijk al vaak als ik thuis kom, krijgt hij dat altijd van mij. Dus dat ga ik nu ook even geven. Hè Gaia? Ja. En dan kom ik ook thuis en dan ga ik lekker heerlijke bakkie koffie zetten. Dat ga ik ook nog doen. Ja, Ganya. Kijk eens, jongen. Hey, gaan we lekker eten, hè? Boef. Zo, ook weer gebeurd. En even lekker bijkomen. Heerlijk. Dan ga ik even een lekker bakje koffie zetten. Daar heb ik wel even trek in. Meestal zet ik eigenlijk, als ik wakker word in de ochtend, zet ik even gelijk mijn computer aan. Deze ochtend heb ik eigenlijk niet gedaan, omdat ik, wat ik eigenlijk in de ochtend doe, al gisteravond heb gedaan namelijk. En nu even lekker bakje Blur. Nou, als je even eruit wil, dat is zo vaak hè. Zo, oké, die neer. En dan eigenlijk een bakje koffie. Dus laten we het even lekker zetten. Zo, die is lekker gezet. En ik verwacht trouwens nu en over een kwartier, nee, nu en 1 uur, tot 1 uur,
een pakketje, dus ik heb dan nog een paar uurtjes te gaan. Verwacht ik eigenlijk een pakketje. Maar ik weet niet of die al is geweest, dus ga ik even ook checken via mijn computer, want ik denk dat ik even via mijn computer moet kijken. Dus ga ik ook even opzoeken of ik of het een pakketje al is geweest of niet, of ik nou om moet halen. Maar daar kom ik zo meteen nog wel op terug. Ga ik eerst even kijken op internet. Om mail. Tjoe, ik hoop dat het eigenlijk trouwens bij te droog is. Ga ik nu ook even kijken. Ziet wel droog uit namelijk. Want ik ga heel even naar de winkel. Ga ik even naar de supermarkt. Ga ik voor de... even pannenkoekpan halen. Want dan zal je, ga ik dat even doen. Dus ik laat nu maar even lekker erheen gaan. Even pannenkoekpan halen. En dan... kijk hoe buiten ook gelijk is, hoe warm het is, of lekker bij er is. En ik dacht dat het droog was, maar het is een bagger weer. En niemand had aan te kunnen rijden. Maar het is echt vies, vies weer namelijk. En het is niet leuk om doorheen te lopen door de bagger weer. Maar ja, dat ik eigenlijk eerder moet goed moet kijken. Maar ja, kan ook gebeuren. En laten we snel de camera maar weg doen. En dan naar de supermarkt heen en weer gaan. Let's go. Oh, wat is het gelukkig weer hier lekker. Nu vind ik het lekker droog. En ik ga wachten. Twee dingen wachten. Dat is... ik ga deze maar, denk ik... Oh, ik kom onder water vanaf. Omdat het natuurlijk buiten geregend heeft. Maar ik heb hem binnen. Koekenpan. Van... voor pannenkoeken. En die ga ik dan binnenkort gebruiken. Meneer hoe wat. Dan ga ik nog kijken. En ik heb een pakketje gekregen van moeders verjaardag. Wat het is, kan ik niet laten zien. Maar het ligt hier zo voor me. En ik ben benieuwd wat eigenlijk mijn moeder van vindt. Want ik wil hem eigenlijk ook wel hebben. En misschien ga ik dat binnenkort ook van mezelf bestellen. Maar ik heb hem even in een hoekje neergezegd dat niemand kan zien namelijk. Vooral mijn moeder niet. Maar ik weet niet of ze kijkt nooit mijn vlogs of ze hebben. Want ze hebben er niet altijd tijd voor. Maar ik liep wel helaas door de bagger weer. Baba. Want ik ga nu wel weer kijken naar buiten. Echt. Vies, vies, bagger weer. En sommige mensen vinden het leuk dat ik dat zeg. Zoals Vincent. En ik hou er totaal niet van. Ik dacht zelf nog te kijken. Toen ik net weg wou, dat zei ik nog tegen jullie. Van, volgens mij als ik goed kijk is het droog. Maar blijkbaar keek ik niet droog. keek ik niet droog. keek ik niet goed, dat wou ik zeggen. Maar wat ik nu ook ga doen is het laatste bakje koffie zetten, denk ik. Laatste, of ene laatste. Eén van de twee. En dan ga ik wachten op dat ik eten krijg van mijn bovengroep. Want ik moet nou wachten, nu zo'n één per persoon die met de groep mee mag eten. En... ik vind het eigenlijk ongezellig, want eigenlijk ben ik morgen aan de beurt om naar de groep te gaan om met de groep mee te eten. Maar ik ga hem even cancelen, want ik vind het zo ongezellig eigenlijk dat maar één persoon mee mag eten met de groep. Dus ik denk van, gooi me gewoon dicht. Zorg er gewoon voor dat we gewoon eten kunnen ophalen. En ja, dat is. En ik vind het ongezellig dan met de groep te eten. Dus vandaar dat ik vind. Gooi gewoon groep dicht. Dat ze alleen kunnen me afhalen. En klaar. Want het is gewoon ongezellig. En dat ben ik niet de enige die daarmee. Dat ook vindt. Er zijn nog meerdere. Ik wil eigenlijk geen namen noemen voor de zekerheid. Onzekerheid. Ja, ik heb nu ook een petje ingedaan. Dus ga ik even lekker een nieuw bakje koffie zetten, wat ik al zei. En dan ga ik even niet meer door deze bagger weer. Ik ga maar even Ganja eten geven, want die staat al te popelen om eten te krijgen. Want dat ga ik nog niet meer doen en ik ga vast even licht aanzetten, want het wordt al een beetje donker. En wat ik ook heb gedaan is even lekker sodabad neergezet, hier beneden. Want ik ga even mijn ontstoken teen... even een soda doen. Voor zekerheid. Want ik heb er helemaal geen last van. Maar voor zekerheid, onzekerheid. En ik ga nu even lekker Ganja even eten geven. En dan lekker mijn voeten in de soda. Zo, die heb ik even lekker eten. De Ganja. En wat ik ook al zei. Ik ga lekker met mijn voet in de soda. Lekker 10 minuutjes.
Dus laten we het ook even 10 minuutjes doen. Eerst lekker schoenen uit. Sokken uitdoen. Hoppakee. En dan lekker met mijn thee. Voordat ik erin ga, ga ik eerst even mijn broek omhoog doen. Zo. Hoppakee. En dan ga ik erin. Dus in de tijd dat ik ga doen, ga ik lekker YouTube kijken erbij. En dan zo, ja, is even lekker. Dus ook even lekker relax. Met 10 minuutjes. En mijn poot in een soda. Laten we dat even lekker doen. Toen zijn we de 10 minuten verder, dus hij mag er weer uit. Oh, zo. Ik denk dat hij nou helemaal schoon... Oh, sorry. Ik denk dat hij nou wel helemaal schoon is. Ik zit ook lekker heel goed te filmen ook. Top. Maar ik zal lekker de YouTube bij te kijken. Dat is even lekker relaxed. Dus ik zet even... Leen over de camera neer. Oh, dat is even lekker. Zo, dan ga ik ze mijn sokken weer aantrekken. Nou, dat even lekker doen. Alleen even sok omdraaien, want voor mij zit hij binnen zijn buiten. Jongen, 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 heb ik weer. Zo, opskree. Oh, dat is wel even lekker eigenlijk hoor, met je voeten in een bad. Oh, dus kan je voeten lekker van genieten. Wat kan het lekker zijn, eigenlijk? Maar ja. Wat ik nu ga doen is even de emmer even leeg gooien. Maar mijn voeten hebben ingezeten. Dus ga ik ook nu doen. Hoppakee. Ja. Zo. En dan ga ik die morgen weer gebruiken. Dat ga ik wel even elke dag doen. Dus vandaar. Zo. Oh, we hebben hier ook helemaal vol met soda. Het is allemaal soda. Maar ja. Maar volgens mij had ik je ook gezegd. Dat teen in als, als je. Wat wil ik nou zeggen? Ik moet even niet aan me worden. Maar oké, maakt niet uit. Als je soda in een wc doet. En je wc is niet goed schoon of wat dan ook. Dat je soda in een wc kan gooien. Dat het dan schoon maakt. Dat weet ik nou niet meer. Maar oké. Ik ga nu even lekker YouTube kijken. En nu wachten dat eten klaar is. Want. Dadelijk ga ik met hem goed mee eten. Ik heb al gelijk gezegd. Want eigenlijk sta ik morgen. Met een groep eten, maar ik heb nu al aangegeven dat ik dat niet meer ga doen. Dat ik gewoon een bordje dan ook ga halen maar. En ik hoop dat het iets van gezegd wordt. En nou heb ik weer eten van de groep. Oh, dat is het lekkerste wat er eigenlijk is. Groep met pindasaus. Zo lekker. Smaakt goed. We gaan denk ik een beetje een lepeltje nemen. Voor deze eten, want ik was even uit het mes. En wat ik ook ga doen is even dat ik alvast doen ook vandaag in ieder geval. En nu van deze eten genieten. Kan jij eten gehad, maar die gaat denk ik sowieso naar mij toe komen om eten te pakken. En tussendoor was ik denk ik op mijn computer op mijn telefoon bezig en ik zag dat het gebeld werd. Ik dacht, weet je, het eten is vast al klaar. Dus ik ga nu even lekker YouTube bij kijken en lekker eten. En ik kijk om me heen en ik zie natuurlijk jou. Zo, ik heb lekker te smullen. Alleen, nee niet op, want ik zit wel bomvol. En er zit iemand de hele tijd al te staren naar mij omdat ik zit te eten. En dat is Kanja. Ja. Wat ben jij aan het doen? Jij kijkt een beetje onschuldig en zielig, vind ik. Hé? Hey? Ja, je zit naar mijn eten te loren, jij, hè? Ja, ik zag het wel. Ja, je zit naar mijn eten te loren, jij. Hé? Hey? Ganja? Jij zit naar mijn eten te loren, hè? Boef. Ik zie het wel. Ik zie alles, hè? Ik zie alles. Ja, ga maar daar zielig lopen doen. Hè, kan je? Nee, dat was een grapje. Maar ik ga dit eten wel weggooien, ja. Ik zit echt bomvol. Echt, niet wel. Morgen heb ik wat eten al. Dus, en ik ga nu maar even lekker deze weggooien. En dan daarna even dingen achter de computer doen. En op de telefoon. Dus, laten we dat ook even doen. Ik ga maar lekker klaarmaken om lekker naar bedje toe te gaan.
Nou mensen, ik ga nog even lekker film kijken, want ik zit er zo in. Zo'n leuk filmpje met magie. Dat is zo leuk om te zien. En ik heb al een beetje hier de boel opgeruimd. Maar nu ga ik lekker filmpje verder kijken. En daarna lekker mijn bed in. Dus wat ik eigenlijk tegen jullie wil zeggen is, ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken naar deze vlog. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk hebben gevonden. En vonden jullie deze vlog leuk? Doe dan sowieso even een blij duimpje omhoog. Ben jij trouwens nog niet geabonneerd op mijn kanaal, zou toch zijn als je beneden abonneert. En zeg ik alvast veel kijkers in Groen Heel Vlog om 1 uur. En dan zeg ik hierbij laters. Ja, dat is zo vol. Maar er komt er ook weer bijna weer aan. Valentijnsdag. Natuurlijk heb ik alweer een Valentijn. Maar wat ik heb gekocht, dat zijn, maar ik kan ook wel weer begrijpen en verwachten. Ja, ik bedoel, hoe kan ik ga voor mensen zo doen.